Nou, we gaan een full face vastelavonds lookje maken, zoals Veer en Ramon gewend zijn. L11 Araf! We gaan eerst een mooie onderlaag maken. Ik begin met een grote kabuki met de kleur Pearl Yellow erop. En die zet ik aan, eigenlijk in het midden van het gezicht gans. En de kabuki die zorgt ervoor dat de kleur heel makkelijk verdeeld werd op het gezicht. Dan gaan we door met kleur 2. Pak nu een mooie groen, die sluit mooi aan bij dat geel. En ik vind het ook altijd mooi om een beetje te kijken wat qua kleuren matchend is met de outfit. En we hebben het over kleuren terug laten komen. Dat blauw uit het jasje. Zorg ik nu dat ook een plekje heeft in de onderlaag van de schmink. Onderlaag, de poeder ik nog altijd even af met een mooie glanskleur. Zodat de kleurtjes nog lekkerder in elkaar overlopen. Dit mocht ze zien als een Instagram filter in een putje. En ja mannen, hier mocht er toch ook aan geluiven. Ook bij gaat er kleur in de wenkbrauwen en bij de ogen om de ogen te laten spreken. Want als ze dat neerduist in een geschminkt gezicht, dan vallen die heel erg weg en dat is ontzettend zon. Het hoeft niet heel heftig, maar ik vind het wel leuk om die wenkbrauwen een beetje een kleur in kiek te geven. Matchend weer met het jasje. Dan zetten we ook een beetje de contour van de naas aan. Voor de versieringen erop gaan we aan de slag met splitcakes en een breidpenseel. Daarmee maakt ze eigenlijk met hele simpele bewegingen al super mooie details op het gezicht. Dat doen we door de penseel eerst een aantal keer van links naar rechts te laaien en dan van rechts naar links. There we go. En ik maak weer versieringen rondom de ogen. Je wil dat het daar mooi gaat spreken. En ik let weer op de kleuren die in de outfit zitten om de beslissing te nemen welke kleuren dat ik gebruik. Door naar de volgende kleur. En eigenlijk kan ze hierbij zoveel kleuren toevoegen als dat ze zelf wil. En ik voeg die toe aan de zijkantje. Ik zorg dat die vormen aan elkaar geplakt werden als het ware. En eigenlijk blijft ze kleur toevoegen totdat ze denkt, ik vind het genoeg. En voor nu het laatste kleurje, dat is lekker een accentkleurje, dat knalt er lekker tussenuit. En soms is dat juist ook wel the way to go. Juist een beetje een andere touch toevoegen als dat ze eigenlijk zou denken bij een pakje. Vaak erg leuk om het geheel extra met te laten spreken. Ik ga beginnen met witte accenten, want dat voegt altijd al heel veel toe. En ik zet stipjes neer en een beetje streepjes in de richting waar ik ook mijn lijnwerk, mijn splitcakes in heb gezet. Dan krijg je mooi dat de vormen in elkaar overlopen en dan krijg je mooi een doorlopend geheel ervan. En omdat de onderlaag van die splitcakes natuurlijk nu best al aanwezig is en druk is het juist niet nodig om daarna nog heel veel toe te gaan voegen. En ik pak nog een derde kleur erbij voor de stipjes. De laatste kleur. Ik vind het altijd wel leuk om ook in 3 tintjes die details te zetten. Zorgt mooi voor dieptewerking in het geheel. Een hele belangrijke stap bij het schminken van een compleet gezichtslookje is dat ze die naar hals metneemt. Niks is zo lelijk als wanneer dat ze die naar hals geen kleur geeft, terwijl die pakje hieronder pas begint. Dus ik zet hij meestal met een wat donkerdere kleur aan om een mooie overgang te creëren. Je kunt ze hem ook langzaam uit laten vegen in die eigen huidskleur. En zo ook meteen dat het ganse gezicht veel meer spreekt. Dan gaan we dit verder aankleden. Ja, gezellig! We gaan voor een sjaal, want we hebben meestal toch wel om met vastelavond. Kijk, en dan zie je meteen dat het veel mooier uitziet dat de sjaal omhing. En dan dat fijne groene pruikje was toen altijd herkenbaar met bus met de vastelavond. Het is wel glutje duur. Dus werk heb ik weggesmeten. Dat kost echt niet maar na 15 jaar. Voilà. Oren kind ze mee doen, doe niet bij kast lekker niet. Ik heb wel andere accessoires.